ongelooflijk happy. En onze slogan One Happy Marathon komt dit jaar helemaal uit. Dat heeft om heel veel dingen te maken. Wij hebben een maximale limiet van 2500 participanten. Want wij hebben 2500 van dit soort medailles ingekocht. En 2500 startnummers. En op dit moment zijn wij op 2415 inschrijvingen. En we hebben nog een aantal dagen te gaan. Dus dikke kans dat we dadelijk sold out zijn. Maar er zijn altijd nog een aantal mensen die nog niet betaald hebben. Dus wij gaan iets verder door met inschrijvingen. Ik denk dat wij doorgaan tot 2700. Om uiteindelijk op het aantal van bijna 2500 mensen uit te komen. En dat is echt heel erg veel. Want als die mensen starten en ze finishen, dan nemen ze ook iemand mee. En wij starten dit jaar tussen het Hilton Aruba en Barcelo, daar dat parkeerterrein. En de mensen finishen direct op het strand. En als ze finishen op het strand, om 7:30 zullen de meeste, tussen 7:30 en 8:30 zullen de meeste mensen finishen. Dan hebben we daar een live stage staan en daar treedt dan de band Infusion op. Dus je komt finish binnen en je hebt live muziek en dan begint een soort leuke afterparty on the beach. Me hopi orgulloso que Kees acercarnos por sobre Kees sa kunosta a government body de athletics na Aruba e pahasi un race calidad eta hopi importante para sancionar a carrera. A carrera no wordt solamente sancionar para motivo tis para pret un signature of whatever. Eta também geldig para atleta nang, paso bij ora nang tempo ta un tempo oficial que nos por usa também de nos carrera nang internacional. Bijvoorbeeld NACAC. So nos NACAC tariba calendário também, dus a race aqui tariba e calendário do Caribe, do que ela wordt sancionar e também internacional. Eta un race que me quere que lo ayuda no solamente Kees con su proyecto, pero también ayuda-nos también como Federación de Atletismo, uno que nos también por escoger atleta que sale primer lugar, pero un buen carrera y nos puede usar también de nos carrera internacional. Mas ahora que mes nos también usa un par de nang, que nos también tiene un tryout mayang, pues nos meser de un atleta que já que tem a carreira aqui nos sacanang para por representar-nos na World Championship na Doha na setembro agora aqui. Essa aqui tá é Arubiano, o website